Goejoen, dit is Simmer in Friesland en hier ben we in gemeente de Frieske Marren in Ter Kappelen, Agmariep. En hoe kun je nou hier beter vervieren letten dan oer het water? En dat je dan denkt, op wat voor boord zit ze daar nou? Er is iets mis met die namen, volgens mij wel, want nevens mij maakt het mij een streekje en net mij een kapje. Maar ik ga me vertellen letten dat dit echt wat budget. Ik dwar alleen nog net te zeggen wat het budget, dat zie ik hier maar mooi zelf op. Eerst Ter Kappelen, Agmariep. Jan, u is waarman, bregenwipper en ik nog expert van Ter Kappelen. Hoe mooi wordt het haar? Prachtig toch? Wie varen nou? Want ja, we zitten hier midden op het water, tussen het water, alles. Wat is het eerste waarvan ze zei, ja, dit is wel echt Ter Kappelen? Nou, dit is echt het oude gedeelte van Ter Kappelen. Achter me is juist de hele oude squallen. Dat we in 1900 weer dat openbare squallen. Hier hebben we nog 2 squallen en nu hebben we niks meer. En ook hebben we hier verderop echt het oude Ter Kappelen nog. Met vroeger de meesten. Je hebt hier vroeger de foragehandel, de hingstenkoopman, de groenteboer, de bakker. En alles wat aanvoert via het water. We zijn hier nu bij het nieuwe waterpark. De boeren verdwijnen en de recreatie die komt op. Dat is juist hier in de lege wouden. Zetten we dan Ter Kappelen en Agmariep nemen. Ik wil. Al je toerisme. Nou gaan we een heel stuk tussen de grijden troffen. Maar is dit nou nog Ter Kappelen of niet? Nee, we komen nu Agmariep zien. We komen nu Agmariep. De Bregen is de vaststad van Ter Kappelen. Nou nee, het is een lintbebouwing. Ter Kappelen, Agmariep neem je altijd in één zin. We gaan nu onder de Bregen terug van Agmariep. En de boeren die kwamen hier vroeger ook wel langs, maar prem me heer en de prem me heer weer te vol. En dan komt er net onder terug. En dan wat een omkool. Wat een omkool, dan weer het water te heken en dan wordt het hele dorp wat bij elkaar raast. Van je moet komen, dan iedereen op een prem en dan zakken de prem wat er dan komen zo onder de Bregen terugvaren. En dan aan de andere kant, dat is misschien wel een mooi verhaal, daar hebben we de boerenleenbank. De bank is overvallen en iedereen die zocht mooi, want ja, het hield weer fut en ze konden de dader net vinden. Zelfs de politie zocht mooi om de dader te vinden. En nou, en hier kwam uit, wie hier de bank overvallen, de politie. Net? Ja! Net? Ja, helemaal! En hoe is dat uitgegaan dan? Want de politie... Die vrouw leefde op rijke voet, dat ze daar zijn. Als ik nou zeg naar al deze plaatsen, ze ben grut, dan denk ik nou, de business gaat je best. Misschien je vroeger een arbeider, een faam en het wie alle hier, ik denk wel dat ze hier dat ze het redelijk goed hingen. Ja. De nog duurdere plaatsen die werden gebouwd van redenstenen, maar die wat goedkoper zetten worden, die waren van Friese geeltjes maken, die werden wat goedkoper. Een soort mooi verhaal, een soort sterke verhaal. Ik weet er een heel soort van Ter Kappelen en Agmariep. Tierendank. Niks te danken en ik hoop dat zien we weer. Ja, zeker. Mooi. Nou, wie smieten die eraan? Hup. Best. Ontjen, hè? Hoi. Hoi. Nou, we hebben natuurlijk een hele rare start gehad dit jaar met die corona. En we hadden echt een beetje een hard hoofd in dat dat nog goed ging komen. Het mooie is dat de Nederlanders ons weer het mooie Friesland herontdekt hebben. Hallo, wij zijn aan het glampen hier. En nou, hier heb je een bank. We hebben echt van alles. Nou, en we hebben nog een badkamer met gewoon een wc en een douche erin. Het dunne wandje tussen de 2 slaapkamers, die laat soms de mensen over, want wij horen de vader nog wel eens snurken. Bijt eens wat, meneer? Ja, ik had op een dag had ik zelfs 70 gevangen, met allemaal wel kleine visjes, baarsjes en voorntjes.
toerisme is economisch belang van Friesland. Watersport is enorm. Maar het wordt wel eens onderschat, het belang van het toerisme, de economie die daar echt een flinke hap van meekrijgt. Ik kan die vertellen, Per Winkelien hakken nog in lijn. En dat wetter is, zaten we dan neer bij Peerslauw. Hebben we lekker gezwommen, meneer? Heerlijk, ja. Was heel lekker. Ondertussen ben we in een lietse tropische regenbui bedarren hier in Terkappelen. Ik ben onderwijs naar Carla en Gerard Platsen. En die hebben uit de catalogus een standaard hoes hellen. Maar eigenzinnig en creatief wat ze binnen, hebben ze er eigenlijk alles om verhoren. Hartstikke leuk, maar ondertussen is het vooral een kattenparadies geworden. Hey Carla. Hoi. Kom maar in. Dank je, het regent, het reent. Het is, Ik zie een hele prutte blauw, we kunnen er net omheen. nee, het is onze favoriete kleur. Het is Helder. niet anders. Helder. Ja, we hebben het overal toegepast. Nou, ik is eigenlijk om het hoes wel zien dat je hem volgens mij heel creatief en een tikje eigenzinnig binnen misschien. Wat ga je maar je verhoren om dit hoes? Nou, dat is een standaardwoning oorspronkelijk. Wij hebben in de lengte en de breedte alles groter gemaakt. De ramen zijn op andere plaatsen gekomen en we hebben vooral de kleur blauw erin gegooid. Want het was oorspronkelijk iets met wit. En dat vonden we toch niet zo leuk. Te saai. Te saai, klopt. Ja. En waar is dit? Dit is Jojo, dit is een eigen fokje van me. Officieel heet ze Jojo van het Manderfield. Oh, dat klinkt haast adellijk. Ja, dat is het Manderfield, dat is het gebied in Bakkeveen. En mijn Catherine-naam had als naam Catherine het Manderfield. Ah, en hoe belangrijk binnen katten van je? Heel belangrijk, we hebben geen kinderen en dit zijn onze kinderen gewoon. Zo simpel is het. Ja, en hoe viert je dat dan? Nou, het blijven wel beesten, we geven ze wel de kans om normaal kat te zijn. Maar ze mogen heel veel hier. En volgens mij hebben ze hun eigen villa in dit hoes. Ja, klopt. Ze hebben een eigen kattenkamer. En daarnaast hebben ze ook nog een buitenverblijf waar ze zich heerlijk kunnen uitleven. Laat zien. Ja. Dus dit is de kattenvilla. Ja, dus de kattenkamer. Wij vonden dat ze op zich een eigen plekje mochten hebben. Ze komen verder niet buiten. Dus we zorgen gewoon dat ze hier een fijn plekje hebben, waar ze allemaal bedjes hebben. En ze kunnen via dat raam naar buiten. Oh, ze hebben een eigen buitenverblijf? Het is een kattenren met allerlei dingetjes voor de katten. Oh, leuk. Want is ze dan zo duur dat ze net naar boeten kunnen eigenlijk? Ja, het zijn raskatten, dus die kosten het nodige wel. Maar ik vind ook gewoon, op het moment dat ik niet weet waar mijn kat is, vind ik het heel vervelend. Rust ongerust. Ja. Ja. Dus we weten nu altijd dat ze op de goede plek zijn. Ja, lekker thuis. Ja. Dus je zoer al in het hoes katten, waarom? En toch heb ik net echt het gevoel dat ik best aan kattenvrouwtje ben. Nee, dat klopt wel, want ik hou wel ervan dat het leuk is voor de katten, maar het moet smaakvol voor mezelf ook blijven. Het moet niet in huis alleen voor de katten worden, we moeten zelf ook kunnen wonen. En in de goede kleur? Ja, het is een design dingetje wat ik net in de goede kleur heb kunnen vinden. En wat zie je nou? Want ik zie een beeld, ik vind die heel mooi. Ja, dat is een prijs die heb ik gewonnen in Zurich bij een kattenshow. Toen had ik een Birmaan bij me en die was de allerbeste van de hele show daar. En die heeft daar zijn groot internationaal kampioen gehaald. En als prijs kreeg ik die kat toegestopt. Hier ben je nou hier op dit prachtige plakje. Echt prachtig uitzicht. Ja. Ben je hem en de katten blied? Ja, zeker. Ik hoef hier niet meer weg. Het Dus- is echt, dit is ons stekje, dit is ons thuis. Hier blijven we. En ter Kappelen? Fijn plekje om te wonen. Ja, echt een fijn plekje om te wonen. Dit wie het voor jou. Morgen ben ik in Jestermar. En wat mij onbelangrijk, al komt de regen met bakken uit de hemel. Het is simmer in Friesland, ek in Ter Kappelen, Akmariep.